Goedemorgen, Marius. Welkom hier. Dit is meer dan ook zoals Peter al zei, dat is immer een wertvolle tijd. En zoals we dan nu in deze tijd kijken, wo we dan drie verschillende Mal opkomen, dan jeder gooi anders als dat een vangt om te kijken, oké, deze groep is dit, dat is dit. En we willen dat zomaar heel lang gestaan hebben, en we zijn alle top in de kerk. Maar een deel van de morgens zijn we hier daar wat gleiche Plattdeutsch te reden, of Plattdeutsch te horen. Ik weet niet wat die lijst te horen of reden. Some van ons lijken liever te reden als te horen. But anyway, we gleichen de Plattdeutsche spreek. En ik ga me ertoe vragen dat we een pot van deze groep zijn van jou. En zes ook. Ik had het al veel gezegd, van jou, ik ben einfach übernemen om abluidens te zeggen. Maar ik heb veel gezegd dat de IMF kerk veel te nodig om de Plattdeutsche lied wat herkomen dan. Oder zoals we dan alle zijn. We zijn alle van die wat Plattdeutsch zijn. En zo, ik hear dat nog manchmal, dat sommigen zo, dat ik zie, nou, ik weet niet graag hoe ik dat moet zeggen, we zijn je niet hier opgewassen, oder ik hoop je zijn wat we denken, we zijn, wat is dat rechte woord, niet van die wat hier thuis einfach geen mens zijn. Like ze staat, no, zo hebben we. We zijn alle een poort en ons veel tot nodig aan ons alle. En wat een interessante ding van onze kerk, veel die gelijk is, dat we gleichen onze kerk. De kerk is ons meer weet als de spreuk wat de kerk reden heeft, niet? En dat wens ik moet levenstijd nog langer als mijn leven. Ze staat gaan blijven. Dat met de gemeenschap meer weet is als de spreuk. Op een kraken doen, we broeken stil de spreuk, omdat we gaan gemeenschap hebben. So, welkom hier. Dat is schijnt te zijn dat we deze week in de top komen. Wat ik nog mooier doe is, dat wanneer we 3 maal kerk zoals we dat nu hebben, we leren alle naar die dag, wanneer we alle gaan naar de kerk voor. Alle top, hier waar de top zijn. Deze bankje wat hier ingezet, die zijn kwijt groot genoeg, omdat we hier alle ruimte worden hebben. Alle 3 services tegelijk worden komen, dan worden some van ons er maar boven zetten, because we worden hier niet ruimte hebben. Dat is ook een goede ding. En zo, die dag, wanneer we alle top naar de kerk komen, dan worden some van ons maar er boven op een been zetten, wanneer we eens alle worden komen. Ja, dat is eigenlijk dat we met die idee hebben, hoe groot de kerk hebben nog is. En 20 maanden zo weer, hier de alle thuis. Maar dat is een deel. Het wichtigste punt is dat we een gezonde gemeenschap met God zijn. En dan ook gemeenschap met ons samen. We zijn op eens zeer gezegend. Ik wil van jou aan een thema predigen, wat me de eerste week bij eenmaal fresh waren afwaken deed. Ik had de eerste jaren mij eenmaal gedacht en waarschijnlijk hebben we ook al veel van dit gepredigd. Maar ik wil wel van jou de boodschap hebben wat ik naam dat gebedsleven. En dan moet ik wel goed zeggen, dat gebedsleven, dan kost u van zeggen, oké, we denken nu aan deze soort van een gebedsleven. En du moest ja meer boodschap hebben aan een gebedsleven. En zo, dan is het een beetje gecompliceerd geweest te zeggen, oké, woon poort van het gebedsleven. Maar ik wil je een paar vragen stellen en dan wens ik me dat je even mijn antwoord. Wenn mij worden manchmal vragen gesteld, dan wordt de lied lijken van ik je een antwoord geven deed. En zo, nu ga ik voor jullie vrouw, zo'n vrouw als mij, maar Stuttgart, een vrouw die dus ik wachtgevoerd werd. In Mexico werd ik in de kerk. En dan komt dus een jonge man op mij en die werd een beetje getrobbeld. En hij wil een antwoord hebben. Ik had deze vrouw maar voor je stelt. Ik heb vergeten hoe dat is, zo some van jullie hadden vielleicht gehoord. Hij kwam naar mij en hij zegt, hij vertelt me zijn leeuw. Hij werd groots bevrijd. Zo hij werd jong en bevrijd leven, maar zijn vrouw, wat hij me vertelt, dat had hij beleefd dat hij in de jugend werd. En de laatste 1 tot 2 jaar ver is ik bevrijd. Zo een kerk, een goede kerk, fijne gezonde kerk, veel goede geestelijke vrucht kwam in de kerk verdeel.
Daar horen ze in een jugendgroep, dat dessen wat je had al voor veel jaren, dat aanvangsjaar, dan nemen de jugendleider en dan moeten ze een gebedspartner. En zo dan moet je noemen nemen, en dan die noemen wat du houdt, voor den zus du besonders beden, en daar is dat nächste jaar. Dan go je daar. Some van ons hebben waarschijnlijk ook een gebedspartner. Nu vertelt hij mij, dat hij weer over aan zijn geestelijke leven een doontje geworden door dat jaar en had überhaupt niet voor deze mens gebed. Hij had het veelmaal gepleegd, hij had het slag gegaan, hij had zijn in het geestelijke leven gezien dat het weer einfach zeer zwak. En dan had hij nog zo gedacht, en voor die mens bid ik niet meer, dat wird alle top niet zeer goed. Op een 1 jaar, dan heeft de jugend wo ze deze noemen dan nu vrijsteden, want dit is pas eenmaal het jaar, sondern heeft de jugendleider die alleen het verzeichnis doen. En hij zat dort aan de bankje en dat kwam een aan de nächste die vertelt, hoeveel weet dat is in zo'n jugendgroep te zijn als dit. En dan maar eenmaal kwam krijgt de Janja, wem hij als nummer had gehad, kwam die naar verder en brengt ook een zeugnis. En dit is wat hij mij vertelt. Dan zegt hij, dan kwam hij door een ver en dan zegt hij, dat heeft mij 13 jaar zeer veel geholpen. Dat ik wist dat somebody voor mij bedde. En hij zegt, en ik ga op het hemel voor hem gebed. Nu vroeg hij mij, zo wat is dat wat die mens geholpen heeft? Geloven? Dankzij. Wat hij voor antwoorden? Hij wil een antwoord hebben van mij. Oké. Dankzij. Oké. Ja. Ik wil je nog een geschichte vertellen en jij dan mij antwoorden. Dit is dezelfde persoon die vertelt me een andere belevenis. Hij werd een beetje getroubeld in zijn gebedsleven. Dat is waarom hij me deze geschichte vertelt. Hij zei dan eerder, ik hoor ze zenderschuld, dus we hier dan ook horen. En de ene zenderschulleererschap werd een bevrijd voor u. Maar die werd het zeer zwaar. Zenderschulleererschap te zijn. En zo zij had zich uitgesproken, vielleicht niet schorker, en we in een grotere groep, hadden ze zich uitgesproken, hoe zwaar dat werd, en dat ze wenst dat ze worden verarbeidet. En hij zegt, en dan beden we alle. Al die wat in de groep waren, we beden veel voor deze vrouw, dat zij wordt mout treden, dat zij wordt een waagvinger tim, en is zenderschuld weer gaan, nächsten zondag. Maar dat blijft bezwaar, dat blijft touw, dat blijft alle diensten. En dat is zwaar, dat je beden, wat we, dat is hij het vertaald, dat je beden, wat we beden, dan is schijnbaar mogelijk geen ingescheid. Dan neemt een van de zesteren en schickt daar een tekstmessage en zegt, we beden voor die en plaatselijk weer wat was. Zo hij zegt, wanneer die tekstmessage niet geschickt wird worden, dan moet ze zijn bedreigd blijven. Aber sinds somebody een text message schicken, nu wordt ze vrij. Maar dat we alle beden die schijnbaar dat niet in Engels zijn. Ik sta nu voor je, nu zal je te mij reden. Hij wil dan haar zo te aanreden, nu doe je te mij. Wat ging aan? Deze vrouw heeft op dat gehoord, oké? Dankzij. Ik wil meer, wel ik meer hier. Wat hebben we verrood? Ja? Meest u met dat God hem eerst, dat zij een tekstmessage kreeg?
Ja. Mhm. Okay, Dankeschön. Yeah, thank you. Thank you. Ernst wieder. This man en zijn leie moed, hij zei te mij dit is zo hij zegt, dat wordt mij, want we hebben gehad voor deze internationale gebed horen, we hebben dus een tekstmessage geschickt, wat ook niet voor zijn woordheid was, maar de tekstmessage wordt hij gezegd, wie beten voor die. Want we ook doen, wordt hij stil, dan zijn de evangelie komen en vrij worden. Dat we het zien een vrouw. Zo, dat je hebt antwoord te bedenken. Goed, van de oude hebben we ons een gebedsleven inlaten. En zoals ik zei, deze boodschap wordt gewoon 5 maanden zo lang te houden, of van veel meer Engels. Maar we worden einsteken dus, wat ik vertrouw, wat ons wordt een zegen zijn. Zo, wat vinden we in de Bijbel van beden? Hoe wichtig is mij en die dat we beden? Ik stel me zo voor, dat we zijn meest alle, vielleicht alle van ons zijn opgewassen, wo onze mama of onze mom en dad, die leren ons irgendwat van beden. Dat wordt je ook nog wel een interessante geschichte geven, maar ik merk me zo duidelijk dat we alle als kinderen wisten we ook van beden. Of wie dan gebed had, dat moet vielleicht verschieden zijn. Maar irgendwo leerden we beden. En leerde vielleicht in gebed uitwendig. En beden dat zelfs in gebed als een kind. Ja, vielleicht alle dagen een paar maal. Dat is ons een goede aanvang. Maar het is wichtig dat we ons met zoveel staat ook verstaan doen, want we alle worden. Dat we niet bij dat kindergebed blijven doen als grote mensen. En alle vers wat we hebben, maar een vers wat, dit is een nieuwe kerk in Thessalonica. En Thessalonica, voor het 5e kapitel, de 17e vers, daar is een korte vers, maakt veel dingen, wat Paulus te deze kerk zegt, doe dit, doe dit, doe dit. Dan door maakt de 17e vers, zegt hij, betet ohne Unterlass. Oder bet en hiet niet op. Like jezelf blijven beim beden. We beten niet plus manchmal, we blijven beständig erbij. Dat wird een rood, oder dat wird een waag van, wo installeerd wordt. En dan hebben we in Jacobus, ik wil hier dus een aardige Bibelvers even kijken, dan werden we nog meer dingen kijken. Jacobus, het 5e kapitel, daar zegt het steht, bekenne einer dem anderen seine Sünden und betet füreinander. Hier komt het door neer. We zullen voor ons zich beden. Ik bid voor die, du bedst voor mij. So dat is een biblische ding wat we zelf leren. En dan zegt het, dat ihr gesund werdet, das gerechten Gebet vermag veel
wenn es ernstlich ist. So, nu hier wir noch ein Ding, und das ist die Alleinheit, dort mein Gebet ist nicht ein rechtes Gebet. Du hast die Alleinheit, dort erken du beten, so eine Gebete, was really nicht verschlonen tun. Wenn das sagt hier, dort das verschlägt viel, oder dort halb viel, wann dort ernst ist. Mich hat das bloß interessiert, vielleicht dort das Beste zu bekicken. So, wir können nicht sagen, okay, du betest morgens, du betest am Mittag, du betest sowas, oder wo immer, du betest erstmal danach, und dann automatisch, wird alles passieren, was du betest. Das ist really nicht, was wir in der Bibel finden, dass es uns dort lehren hat. Dann kommen wir diese Frau noch. So, wenn ich nu aber wirklich ernstlich bete, ist dort dann eine Garantie, dass das passieren wird. Und die Antwort ist, nee. Das ist nicht eine Garantie. Krijgen dan wo ernst du en ik beten dan. Aber boven everse je beten, oder je beten, wat we überhaupt nicht am Hort haben, das ist wirklich wenig, was das enthalten hat. Kolosser 4 Kapitel, in Jim redet los, in dit zelfde Kapitel, bij los onder forschen, aber hier svaret til de jonge tjoik, dit sagt, halt on je bed. Oder blijf beim Beten. Das ist, was mir immer wichtig ist, oder wichtiger war das Wort, nu wenn wir keine Tjoik anfangen, dass wir sollen auch beten. Ja, das würde eine Lijn sein, wo wir dann noch viel mehr von reden, von dem wir morgens nicht tauchen, aber wo nötig ist dort, oder wo wir aus einer Tjoik kommen, in Beten tun. Weil wir mal sagen, wir haben das al für Jahre so gehört, und dann sind wir morgens, dann kommen wir top, dann haben wir was wir nennen eine Gebetsstunde. En dan zetten we saßen er 7 am krans en dan hier ik wat du beets, ik hier wat du beets, wie hier ans amzicht beden. Wat staat anders als wanneer ik en du best thuis blijven en jeder eine betet zelfs je beet thuis. So dat namen we een gebedsgemeenschap. Dan hebben we alle top gebedsgemeenschap. So wie hebben een etengemeenschap, dan komen je naar ons, wie komen naar junt, dan eten we alle top. En nou, wat staat anders? Maar dat deed wat uit. Want Janeli zijn bij ons was te eten, wie bij junt. Daar hebben we al even gedacht, dat je hebt een andere connection, als wanneer we bloos spazieren komen zijn. Even dat je hebt ook een connection. En dan hebben we eenmaal nog wo top gebed. Dan je hebt dat nog waar een andere connection. En wie gleichen die connection. Als ik jong in een predja onweer, dan zei niemand einer, je hebt dit rood. En hij zei, en dat heeft niet maar predja zijn te doen. Dat heeft als met irgendwem. Je hebt met onze kinderen te doen. Maar wanneer du hast een ding durchgereed, of we hebben van wat je reed, en dan zijn we bij eenmaal, maar we hebben mal te beden. En dan, dit is de rood wat ik dan kreeg. En dat heeft me veel sens gebracht. Maar dan zei hij, dan hoor je, wat beet die persoon. So, nu hebben we wat Schwaarheid vielleicht durchgeredet, wir haben vielleicht was bekannt, oder wir haben von einem Kampf, was wir haben, wir haben von was geredet, und dann höre ich, wo bet jene Person, oder als Eltern, nu höre ich, wo beten jene Kinder. Und je bet, wenn wir oprechtig sind, dann wollen wir vielmal hören, wo klar ist die Connection zwischen dir und Gott. Jene mögt im Exempel dessen weiß. Wenn du hast mit einer Person geredet, und da wird alle gedacht, wenn ein Prediger vielleicht wie muss durchhalten, von was seine Friede zu kommen, und du hast von einem Ding geredet, vielleicht einen Sinn bekannt, und da wird was durchgeredet worden, und dann wollen wir nach Tod beten, dann seht ihr es steht, wenn die Person dann betet, von das Fußte hier, die sagt bloß whatever, Dankeschön für scheine Ware, Dankeschön für Gesundheit, das sind alles gute Dinge, und beten nach so eine allgemeine Dinge. Hij sagt, dann weißt, dann habt ihr dort nicht gekriegt. Dort habt nicht eine persönliche Connection gegeben mit Gott. Aber wenn die das feilen, oder das hier an sie gebet, dort nu haben wir, wo durchkommt, nu ist vielleicht eine offene Idee, Gemeinschaft haben mit Gott, dann wirst du beim Beten hören, dass das Mensch, der hat wirklich durchgefunden. So als een rood, wanneer we onze kinderen naar God leiden, dat dit is hoe we als ouderen zullen even wakker zijn. Ik wil ons als ouderen gleich een motor te spreken. Horst, wanneer jullie kinderen beden dan. Wat beden die? Dat
dat alleen reikt niet tot om nu weten te krijgen waar de dingen steken. Maar dat je hebt een goede lijn hebt te weten waar steken de dingen. Wie wordt al bevrijd dingen al die van ons al groot dingen hebben. You know what? Dat is een goede ding. Als een grootvoerder, zij moeten die groot dingen. Dingen, we moeten te beden. En dan hoors, we beden de groot dingen. Oder de bevrijd dingen. Dat heeft een gebedsgemeenschap. Wanneer we mal niet inlaten worden, heeft het ons niet verker zijn gegaan, dat wanneer ik in een kraan zie en ik hoor van wat beet mijn vriend, dat gebed heeft iemand was om mij aan te zien. Zo'n gebedsgemeenschap is op eerst een wichtige gemeenschap om geestelijk levendig te blijven. Als het joik. Dit is interessant, want we worden naar Apostelgeschichte 16 kapitel gegaan. Dat is mooi, maar we worden dus 2 schriften uit de Apostelgeschichte nemen en deze gebedsgemeenschap gedacht. Maar im 16 kapitel, dat is voor Paulus en ik ga nu groot vergeten en woont dorp, dat is maar hij is hier op een steen, wo frisch de kerk ontvangen en dan zegt het, am Tage des Sabbats gingen wir hinaus vor die Stadt an das Wasser, da man pflegte zu beten. So Paulus wist dat hier is een steen door verzamelde mensen zich van een gebedstund. Dus de gewisse tijd, dan wil hij door zijn en door worden ze te beten. Apostelgeschichte 12 kapitel zegt, und Petrus war zwar im Gefängnis gehalten, aber die Gemeinde betete ohne Unterlass. En dan hebben we nog een schrift in de Apostelgeschichte, dat is al die draden. Deze alle, dat is de ganze nieuwe kerk, bis groot een paar deel am Gonen, dat zich alle hadden getauft, oder vielleicht weer een paar Monate, aber ganz nie. Dat zegt dat deze alle waren steeds beieinander, einmütig mit Beten und Flehen, samt den Weibern und Maria, der Mutter Jesu und seinen Brüdern und so weiter. Sie hadden getauft eine Gemeinschaft mit Beten. Nou, wie worden je dit alle vielleicht al beleefd hebben? Maar wel moet zeggen, du hast een vriend gehad, wat du een vriend was, eier du die bekeerd hebt. Als we nog een zinderleven leefden, en we hadden deze soort gemeenschap, we werden top in de zin. We dronken top, we deden dingen top, wat ons raufbrengen deden. Wat veel deed is, dan bekeer ik me, en dan bekeert mijn vriend me. Nu doen we niet meer am Alkohol leven oder een amoral oder slechte Weder. Dat hebben we nu alle opgeheerd. Maar wat veel meer uitblijven is, we leren ons niet kennen in een gebedsgemeenschap. Veel vrienden, wat zich eerst in ihr oude leven kunnen goede gemeenschap zijn, want ook slecht over zich gleiche de gemeenschap, die worden kennen nu zich graag zo zeer opbouwen, want ze zich mal in een gebedsgemeenschap bekend worden. En du wirst bei ihm hier met dem, wat du eerst vielleicht hebt gedronken had, nu beten. En dan heeft het wel een knacks. Zo gebedsgemeenschap heeft een grote kracht. Zo dan, wanneer we dat dan nu doorlopen, dan kijken we naar de nächste punt over gebedsleven. Dat is gebedserhörungen. God erheert mijn gebed. Ik weet niet hoe ik dat hier is in de vertalen. Dat is van een 3 maanden naar de kerk voort. Dat verjaart in de maand, wat heb ik in de kerk vertaald. En zo ik hoop, ik moet niet bij iemand vangen alles nog 2 maanden vertalen. Maar ik vertaal hier een beetje als we naar Mexico voeren. Dan dat de jet bij iemand een laf aanwonken vloog terug naar de airport. Vertaal ik dat hier eens feesten? Nee? Oké, zo Marcel en ik vlogen naar Mexico. Dus je weet het, daar, die weer krank. En deze tijd te reizen is een beetje omstandig. So basically, ik zei te Marcela, voor we thuis voor, we worden best wel zijn wo we komen. Dan heb ik geleefd dat we worden bij Mexico komen, maar zoveel verhängnisvolle dingen te zijn. Dat kun je wel even geven, we worden hingeweest, stak zijn en vielleicht maar terug naar huis komen. Alles ging over goed aan en we vlogen een jet van Dallas naar Chihuahua City. En dat weer ons laatste flight. We wisten dat je wist Mexico de luide gaan. En je zei dat veel zeer neidig om mij help door met dem voorraad dem door te bedienen. En zo we vliegen, het schafroller goud. En dan ben ik dan merkt daar bekend, zegt daar,
Ik heb groots aangewogen, we vliegen nu terug naar Dallas en worden blijven te nacht. Dan dacht ik zo, man, ik zie al een paar 100 mal, dus stop mijn jet met je vloog op zo'n stilhaven. Never I believed. En dan vond ik aan te graven, wat jij hier nu eigenlijk op zo'n stil had ik niet getaald. En dan valt me dat bij. Ik zei te mijn vrouw, ik zei, door 3 banken hingen ons onder de gang. Ik geloof dem Jan ja zijn kerk thuis, die beet, dat de jet niet naar Mexico wil komen. Zo lijkt me dat plus, wenn hij moest met een paar zo'n border patrol mannen moesten ze op een jet komen. Wie lijkt ze antwoord, vielleicht terug naar Mexico geschickt. En dan moet je dat waarschijnlijk schuld zijn. Zo staan worden ook zijn familie, die worden wensen van ik kunnen steeds blijven en door weer enom. Terug in Mexico weer vielleicht alle aanzeggen. Zo van wie de broeder en onze kerk hadden gehad, dan worden wie haar je beetstunden gemerkt en samen haar je beet dat God wordt verbeden dat hij niet naar Mexico wil komen. Niet zo? Moeten we niet gaan? Dat fehlt je einfach onder. Hij kan hier steeds blijven waar hij enom is. Goed. So, wat doen we dat dan nu? Ja, een kerk, ik weet niet van als de houbouw, maar er wordt mij bloos sensie gemerkt. Die kerk heeft gebeden dat er broeder op irgendwas en God wordt een wonder doen dat hij niet durft terug naar Mexico komen. Dat is wat die kerk beden deed. Je beden hierover dat God wil helpen dat we kunnen gelijkelijk naar Mexico komen. Nu treft het zo dat ik en wie in dit jaar op dezelfde jet zijn. Wat zal God met deze zaak? Kan je verstaan? Eine kerk beet dat het zal geloof naar Mexico worden. De andere kerk beet dat het somehow niet wordt worden. We beden alle eerst en geloven. Hebben we even gedacht? Als ik de jet zouden, als we dat zeer verdorven. Dan kom je er wat frischer aan. Zover van ons beiden, wanneer het nu zo'n jeef, dat is de 2 kerken. Janem zie de kerken, onze kerk. Ik weet niets van, ik had geen woord met Janem gereed. Maar wanneer nu beide je beet horen. Wat gaat werkelijk aan? En hoeveel duizendmaal of miljoenenmaal is dat niet krachtig staan? Einer beet dit, einer beet voor rein, maar de andere beet voor zonneschijn. Eine vrouw wil ik wensen, wanneer het niet regent, wenn ze half ihre walsputten hangen. De nächste vrouw wil ik wensen, wanneer het regent, wenn ihr gode is drie. Wo kan we in zo'n omstandigheden als dat gebedserhörungen beleven? Zo in ons geval, dan fällt zich dat niet nur die gebedserhörung, wanneer du eenmaal tussen terug naar Dallas moet, dan zijn er een motel te draaien, während de voerder dort im stoven liggen deed. Dan fällt zich best niets als van God dit gebed erhield heeft. Wat jij dan? Some mensen op deze stad worden nu moedloos. Because God erhielt niet mijn gebed. Ik had je toch oprecht die gebed. Als du wat met aardig beten, dan zijn er nog Jan Kranken te komen. is einfach doch nicht mehr reich. So, wat jij dan gaat, like, we houden God wel eenmaal meest wat ver. Wat jij dan? Wo blijven gebetserhörungen en zo'n omstanden als dit? We kunnen een andere bijspel nemen, dat is, dat wordt beter aanpassen, of wordt goed aanpassen, wanneer wer van ons de deep freezer is laat is en ons veel vlees. En we hadden alle oprechtig opgearbeitet, dat ik gewoon een wild in gaan en ik kon met een rijbak zitten. Dat zit einfach niet meer erg, wanneer voordat met de vrouw en de kinderen thuis nog eerst beden deed en beet dat God wordt een rijbak zeggen. Wanneer half je God tot de heilige stelt, dat die ook eerst nog vervleesd van ons. Zo was het daar, maar in een huis, niets te rijden. Wat doen we met zo'n gebeden als dat? We gaan er nog veel meer nemen. Einer van ons is vielleicht krank, oder mama is krank. En wie beden als familie, dat mama zal gezond worden. Maar mama storft dan. Onze gebeden kunnen maar eenmaal ons en een aanmoediging brengen. Gebetserhörungen. Ik had eenmaal gehoord dat einige mensen die zeiden, wel, du was door nog gebetserhörungen krijgen als wat die geloven is.
Wat ik wil zeggen hier met dit alle top is, en dat gaan we nu middag nog lang van Schmeier spazieren. Wat ik wil zeggen is, dat we stonden er voor, dat we geloven bij eenmaal dollar aan onze gebeden, als aan dem, nu we met gebed hebben. En dan zijn we op ernstige trouble. Wanneer ik 's morgens zei, wel, ik ga gebed, en zo dan ga ik nu dat minje doen, het wordt stop voor de seconde raas. Maar ik vertrouw me nu op mijn gebed. Verstopt me raas. Het is raas te beden, maar vertrouw je die op God. Graag genoemd, als je gebed hebt, of wat je gebed hebt, dat je het ganz in het leven zegt, ik ga met God gemeenschap houden. Jezus, die heeft, je zegt dat onze gebeden, die zullen hem geheimen zijn. Nou, dat is een beetje een andere richting. Ik wil dat thema dan nu van de oplossing toch laten. Wie wel hier nog van andere dingen hebben. Wat mij ook geïnteresseerd heeft, is te zijn in het studium, dat Jezus, die beet ook. En Jezus, dat zegt in Lukas het 6. kapitel, de 12e vers, es begab sich aber zu der Zeit, dass ging auf einen Berg zu beten und blieb über Nacht in dem Gebet zu Gott. So Jezus, die bleef nacht even eind im Gebet. En andere time, maar dat dacht ik tussen zo, ik wil daar niet nog lang neergaan, maar Bianca, dat wij zoeken nog op te nemen van het gebed, maar dat is in Johannes het 17e kapitel, en lees dat wel, ik moet zelfs nou, maar Jezus beet ook voor ons. Dat zegt klaar, ik bete niet aber nur für sie, aber auch für die, die durch ihnen zum Glauben kommen, an die Versen staat. So Jezus beet voor mij en die. En dat zegt even, wat hij beden deed. En kort weer, dat we worden sterk blijven in deze wereld. We worden dat tot kunnen uitnemen, niet dat de Bijbel dat graag zegt, maar zoals dat Jezus dat zegt, dat door als een gelegenheid, of dat Jezus hij feilt, dat we het nodig dat hij beden deed voor ons. Dat we hem geloven worden sterk blijven. Wanneer ik van de oude had die bereisd, dan word ik hij zeggen te die, weet ik bid voor die. Of ik would zeggen, ik ga voor die gebed, dat is de laatste week. Dan worden we vielleicht alle denken, nou weet waarom die voor mij gebed heeft. Blijft hij dat actie in trouble? Nou, dan kunnen ons die alleen geven. Waarom beet Jezus voor ons? Gelooft hij wie weer in trouble? Ja, hij zegt dat er weer een nodigheid dat hij voor ons beden wordt. Zo, nu nog eenmaal terug naar het gebed. Wat deed God wanneer we beden? Dit is de vraag waar ik ook met andere mensen vraag. En dat God zijn plan wanneer u en ik beden doen? Wordt het zo'n geven dat God had een plan voor deze dag? Maar nu bid ik, en zo wanneer dat ik gebed heb, nu ändert God zijn plan. Zo hast du gezegd, dan kan we niet zeggen dat dat is het zo verder. Maar we zijn in de Bijbel, Moses beet to God en God ändert zijn plan. Als God wil Israël vernichten, dan beet Moses en God ändert zijn plan. Maar nu maar aan mij en die gedacht, ändert God zijn plan door naar ons wat du en ik beden doen. En ik geloof dat moeten we verstaan gaan, dat is niet zo zo verdeeld. Want dan wordt het zo zijn als dat dus van God die zijn kracht heeft, nu kannst du doen met dat wat du weet. Dat wordt een zeer je verder welt geven, dat wordt een zeer aanmail je christentum geven, want du en ik nu hebben alle God zijn controlschwengel zullen draaien, en nu wordt we God zijn kracht zo draaien als ons gebed wordt zijn. Jan Jet, die wordt hem moest aan de lof en hem uit afbreken en vliegen in beide directions. Zo dat schaft niet, is dat. Dan is de vrouw bij hem, zo merkt dat dan geen ingerscheid, wanneer ik beden doe. Nou, dat weten we al aan even, we kunnen er niet van eraf pakken. Dat je bedsleven is ons geleerd.
So dan komen we met de vrouw, so waarom beten we dan? Want God had nu al weten dat morgen, die dag brengt zo'n dingen en die leven in. Dat weet God nu al. En wanneer mijn gebed dat niet ändert, waarom bid ik dan? Wie worden zeggen, en die ziet neerloten en verleren meest krijgt de moed te beden. Want dat ene wil alle klaar is bij God, waarom bid ik dan? Wat is dan de inhoud van beden? Maar dat is klaar, wie beden en wie zetten hier van de alle, en ik geloof wie zetten alle met die hier zijn, dat zij, wanneer ik wil zeggen, kost op hier maar beden, dat houdt in de weten, wie wordt het nee weten onderzocht, je hebt het niet. Mijn gebedsleven, dat houdt niet van. Ik wil niet wel onder mijn gebedsleven zijn. Ik kan niet God zijn plan verstaan. Ik weet ook niet graag wat de vijfde jaar weer is. Maar ik weet dat mijn gebedsleven is wat leven je. En mijn geestelijke, en zo je die dat waarschijnlijk graag zo, dat die geestelijke leven is een lang afhankelijk van die gebedsleven. Zo wat houdt in je gebedsleven, wat deed dat? Nummer 1. Ons gebedsleven, dat moet zich aan God handelen. Ik kom naar God. Maar God is de Janja, wer wirklich de Hauptsache is in het gebedsleven. Ik kom naar God en ik vraag God dat hij mij wat in rijenbak geeft, dat ik hem kan in mijn diepvriezen en dat mijn kinderen gaan eten. Maar dat handelt zich niet aan mij, dat handelt zich niet aan de rijenbak, dat handelt zich aan God. En dat moet mijn gebed klaar hebben, dat is wat het is. Maar dat staat nog goed dat ik de verbeterde. De Janja wat van nus gebed heeft en krijgt stil een rijenbak, die fordert zijn ene zelfzucht. Maar wanneer ik gebed heb en God schickt mij de rijenbak, dan heb ik nu een geschenk gekregen van God in de rijenbak, wat later in diepvries liggen, dat is bestendig in poort als een bewijs van mijn gemeenschap met God. So dat handelt zich om God. Ons gebedsleven, onze gebeden, die zullen ons in de gegenwaart van God zijn willen nemen dragen. En zo dat is het ding wat ik juist meen. Want God zijn plan anyway voor je is morgen, wat bid ik dan voor eenzelheden? De hoofdzaak is dat ik bid mezelf en God zijn willen nemen. God zijn willen zal mij gans regeren. Dat zal God, mijn leven zal en God zijn willen nemen. Dat helpt ons veel, want wie bij beden denkt, we denken dan, dat God, ik doe niet die instellen, maar ik wil mij instellen en die willen nemen. Onze gebeden, die zullen ons ten hingabe, of op Engels namen we dat surrender, brengen. God luistert, krijgt dus onze kleine kinderen. Want onze kleine kinderen op eerst wat willen. En die praten. Maar het is te veel dat de kleine kinderen, die praten op zo'n wijze. Dat dad, mij is het even scout, zoals du was entscheiden. Dat eet God. Dat kleine kind, wat nu mama en dad komt, en met oprecht het hoort, jeuren wat wel. Maar dat kleine kind heeft er klaar, ik wil dat plus zo stuurt was. Dat is voor het kind in grote zeeën naar God te komen met de instelling. Want op het eind van dat, dan weet het kind dat we worden dat doen wat dad wil, of wat mama en dad wil. Dat je praten brengt het kind meer dan in, als we een plus stellen in de 8 stond in zijn dag wel moet zijn. Ons gebed brengt ons ten een grotere hingabe. Dit is voor de vrouwen, wat ik eerst zei van deze jugendgroep, wo Jana wat helemaal gebed had van deze gebedspartner. Mijn antwoord, en ik vraag me van de antwoorden wat je hebt, ik geloof, we zijn alle bezelfde gleis, maar gebedsleven brengt voor die wat du beden is en God zijn kracht neemt.
Hast du euch gedacht, dass du eine Gebetskraft gehört hast? Du wirst gerne nur der ganz hingerste Art von, wo immer dort wird, ab ganz hingerste Grund sein. Hast du mal gedacht, dass wir alle, was an dieser Kirche von dir setzen, dass du wirst in dein Leben allmählich gerne über diese Gebetskraft verschwingen. Da weißt du, du wirst gerne in der Halbraum der Welt, irgendwo im Welt dort in Jan Land, die du verstärken, dann wirst du da in den Beinen die Verstärker haben, dann wirst du da weiter wahrscheinlich beten wer für mich. Du kannst Gott weiß. Haben wir Gott gedankt für so etwas. Dann drehen wir uns an. 2 Jahre träger war es erst, als wir als Familie in der Halbraum der Welt wieder dort in Jan Land teilen. Und da konnte der spricht dann nicht über eine Sitte, wo die Menschen nur auf Gott beten. Duizenden Menschen, Millionen Menschen. Und dann ging mir immer so, der Mensch, der dort steht, like, ich weiß nicht von wer das ist, aber ich kann sagen, das ist ein Mann. Ich wundere, als irgendwer auf der Welt, was für den Mensch betet. Like, abrichtig nur Gott betet. Und dann wird mir aber immer sehr wichtig, dass Kontraktion geben, even though der hat vielleicht auch viel Freunde, so ich auch habe. Aber in ihrer Kultur betet keiner nur Gott. So du bist, jetzt mal das Mensch dann so, und ich weiß nicht, wo der heute, ich kann nicht zu dem sagen, aber mir ging so, die Gelegenheit ist da, dass für das Mensch noch niemals wer gebet. Nur Gott. Und dann wird mir aber immer wichtig, wo Rick sie ich? Wo Rick bist du, dass du kannst Gott weißt? Kriegst du es ja eine Person, was du sagst, dass mir hat, dass viel geholfen, dass wir für mich beten, even wenn der Jan, der dem Nummer hat, und keiner hat, aber der wird eine Gebetsgemeinschaft. Die können wir hören. Das ist ein Part von den Kirchenleben, dort wenn wir von der ein ganz fremder Mensch treffen, wir würden sagen, hey, komm mal noch an die Kirche. Dann würde ich Sonntag noch an die Kirche kommen, some von uns sind Ja's, Dankeschön für Ja's herkommen. Aber dann würde aus Ja's herkommen, dann würde wir sagen, ey, ja, das ist, dann würden wir Nummer haben für das Mensch oder das Lied, dann würden wir die vielleicht nach Hause kriegen, dann würden wir die tot Mittag gegeten, und dann würden wir die never am Leben war seine, aber wir würden nach manchmal an die denken, dann würden wir beten für die. So Menschen kommen in unsere Gegenwart nehmen und kommen mit dort eine Gebetskraft nehmen, because nu fangen du en ik om voor die te beden. En dat is een goede Übung, dat alle wissen mal, denkst terug, dan beets nog mal voor die lied, wat we vielleicht einmal im Leben gesehen haben. Hast vielleicht bei Walmart am Hafen mit einer Erholung gemerkt, dan beets voor die. Du en ik worden vielleicht never nicht weiter, wat dat is, da hätte der irgendwas, aber die kommen in die Gebetsgemeinschaft nehmen. Das ist, was du und ich können haben. Du, das ist auch die samjährigste Antwort, dass das Jahr, ja, wenn Jan Kimmel vor ihm gebetet hat, aber er hat geglaubt, dass wir beten vor ihm. Und das ist, ich stimme so sehr damit bei, dass Gebet ist dono wirkt dono aus was ich glaube. Und die Gebete, was ich für mich selbst gebetet habe, oder, und ich glaube, das würde ich gerne sagen, aber wir haben alle auf uns selber belebt, dass wir feilen was einmal, dass für uns was nur Gebet. Das feilen wir durch den Weg. Ich hätte manchmal einen Sinn, dass ich in der Zeugnis ja für eine Kirche sagt, ich habe das gefeilt, dass für mich wird Gebet. Ich weiß gerade, von was zu reden. Kriegst du es doch manchmal gefeilt. Du bist in der Zeit, wo du so sehr bedrückt sein, vielleicht sehr schwor, aber du feilst die somehow, die wird boven ever gedreht. Du beten Menschen. Du bist in der Gebetsgemeinschaft. So, dat der Inhalt von Beten ist, dass ich bring wem in eine Gebetsgemeinschaft nehmen. Ich bring wem in Gott sein Willen nehmen. Ich bring mich in Gott sein Willen nehmen und ich bring selbst in Gott sein Willen nehmen. Aber das ist immer Gott sein Willen. Das hat nicht mit zu tun, was ich gebeten habe. Ich bring wem in Gott sein Willen nehmen. Es ist ganz okay zu beten, dass Gott schenkt mir den Reue. Es ist ganz okay zu beten, aber wie kann er vielleicht gebeten haben? Gott wird uns schon mal verdammen für was Arsch zu beten. Krijg je dan, wanneer ik dat zij zelfsichtig beden, Gott
dat is geen zin selbstsüchtig te beten, maar het is niet voor. Ons gebed is einfach een gemeenschap met God. Dat brengt engere gemeenschap. Ons gebed zal een gemeenschap produceren en ons wat vrede brengen deed. Dat is wat ik ons wel aan moet toespreken, dat ons gebedsleven zal op zo'n wijze zijn, dat we God dichter naar ons trekken. Het brengt God en onze persoonlijke gemeenschap neer. Zoals je zal weer zien, gebed en geloven, dat gaat hand in hand. Dat zijn twins, die zijn eng. Hier, ik wil nog met één punt naar we sluiten. Zelfzijdige gebeden stonden merken hadden je voor dat die voor ons en ons geloven zwakker merken. Dus het grootste zegt daar, God is tot kraken doen wat u echt beden doen. Als in dat God wat naar ons hoort. Maar dat zegt niet dat God menen die in je gebeden erheren wordt. En zelfzijdige gebed, als een bijspel, zegt maar een vormer. Hij zegt, hij had al veel gebed dat God, dat weer in Mexico, waar het veel onrein velen deed. Maar hij beet voor één. Wenn sie de arend is toen er bestaat en die verdriet door, zo hij beet voor één. En wordt de vrouw gesteld en zo wanneer er een wordt. En dat jeft een grote arend. Wat dan? Wat is de plan dan? Oh, nou dan hij had al gedacht om zich vielleicht een grotere spekker, een betere tractor of een zwakker huis. De whole gaan zich alle aan dood. Hij zegt, deze vriend zegt, waarom weet je niet plus dat God die woord wel $100,000 aan de voet schuiven, wat je God ook kan doen. Het wordt even leichter zijn als een rein checken. Hij had helemaal niet den wat gedacht, dat zijn gebed een zelfzijdig gebed wordt. De enige oorzaak waarom dat onrein veel deed, is because ik wil me een tractor kopen. Of ik wil een smakker huis hebben. Dat is waarin ik voor één beden doe. God heeft niet in gevallen on zelfzijdige gebeden. De andere geval, wat zelfzijdige gebeden kunnen hebben, is dat we beden en ware zijn, waar we God niet bijna feilen doen, of God niet bijna vinger doen, en even den, waar ik aanmoedig te maken. Zelfzijdige gebeden zijn manchmal dessen waar du zegt, of waar we geloven doen, dat ik wat God nu zei, wat we het nächste doen. Die zijn alle in de gevaar, dat die ons voor ons geloven zwakker maken. Zo, we hebben onze gebeden kijken. Voor wij beden ik, wat ik beden doe. En krijgen doen, wat ik beden doe, het is wichtig, dat op een eind, dan geef ik dat alles naar God. Dat zijn leid, dat hadden we eigenlijk hier in de kerk, ik weet niet meer. Maar dat is, dat ik breng mijn zorgen, of ik breng mijn zaken naar God, en dan lood ik die door. Zelfsloze gebeden, die stoort ons te geloven. Want ik mijn gebeden naar God breng, en ik lood God dan nu door me doen wat hij wil, dan word ik storker worden in mijn geloven. Als ons laatste gedanke. Heb je mal even gedacht, wordt dat weer wat Jezus beden deed? Als Jezus beden deed door de God, dan beet hij, wanneer het dien wel is, dan maakt dat dit geld van mij gaat. Hij wil hem niet meer uitdrinken. Am schijnt het door te schwierig in dem moment. Heb je mal even gedacht, wat dat gebed wird? En werkelijkheid, wat beet Jezus door? Irgendwer. Wanneer Jezus zijn gebed erhield wird worden, zoals hij door dat moment beden deed, wat moet passiert zijn? Wat weet je? Hij had ons bedoeld bij zijn leven. Nu komt er op een vrouw. Zo van God dat gebed erhield had, om wat ging er hier? Dat is graag, dat wordt niet aan een erleuzing gegeven. Jezus wist dat al, dat hij zijn leven wil geven, ja, hij adem maken deed. Zo ze mogen adem, en ze mogen hem, en ze wisten dat we worden God en Jezus top, dat we komen de lijn, en dan wil ik mijn leven geven voor adem en al zijn ook komen schaf.
Dat wist God en Jezus zo als ze adem maken. En ze gaan naar de lijn, dus leven de lijn. En dan maar eenmaal eerst de dag door. En dan beet ons Jezus. Dat God, wanneer het 10 wellen is, dan loopt hem keldje was. Ik heb veel gedacht. We komen nu wat de Oosten zegt. Hebben we mal even gedacht. Wat een garten gaat zijn, maar niet uitgeveild wordt. En wel op bekend dat ik. Dat er eenmaal zo doen. Doch dat himmelrijk ook nog moet je wennen. Dat is onbegrijpelijk. Wat door je beet wordt. Wat Jezus te beten deed. En hij weet God zien zijn. Maar we leren zoveel. En dat. Jezus zijn je beet wordt 100% erheerd. Wanneer hij zegt. Dien wel. Als Jezus eerst je beet had. Dan had hij kracht gekregen. Om de thirst te doen. Jezus beet. Maar eenmaal God geeft me de kracht. Hij beet dus. Laat het bezit wegkomen. Wie weet de engel komen die stort dan. Maar Jezus leidt zich plus en God zien wel. Onze gebeden, wat u en ik beden, als ik dat aan die ene gezondheid handelde, of aan die kinderen, als ik dat aan de rijbak handelde, wat immer het is. Op het eind van het gebed moeten we ons gebed ons en God zien wel je luisteren. En dan kan God schaffen. En dan hebben we wirklich kracht krijgen. En onze gebedsgemeenschap is wirklich een opvulling van God. Goed, we zijn zum Schluss bij de boodschap. Ik vraag nu opstaan te beden. God, wat wondervol. Dat we krijgen nu hier kunnen stonen. En onze gedanken zijn we voor die. En we reden te die en je bed. Dankzij God dat u dat hebt opgemerkt. Dat we kennen nu die reden. Kraken doen, wanneer we dat ook lang niet verstaan kunnen. Kraken doen, wanneer we veel ganz menselijk en zelfsichtig komen. Daarna kunnen we nu die komen. Ik dank die God dat u een God bent. Wat ons leiden deed. Wat ons leiden wordt nu een engere gemeenschap. Maar ik bid van jou, voor mij. Ik bid voor ons allen. Dat ons gebedsleven wordt op zo'n wijze zijn. Dat u wordt meer controle krijgen in ons leven. Ik bid, wanneer we hebben zelfsichtig gebed. Dat we dat worden erkennen. En dat we ons worden en dien willen nemen beden. Dat we dien willen worden en ons leven nemen beden. En God, danken we die op ihren zijde. Dat er is dat gebed. We kennen ons, we kennen onze kinderen, en we kennen onze vrienden. En in dat woe in de wereld te leven, we kennen alle en deze kracht Gottes en de gegenwart van die kracht nemen beden. En daar danken we die voor. En ik bid dat we alle worden, dat we actief worden. Meer tijd, meer ernst en gebed spenden. Maar dat we dat voor immer klaar hebben, dat we brengen alles en ons bijzonder zelfs en dien willen nemen. Dat onze gebeden dat worden doen. Ik dank die nogmaals dat we kennen hoe die beden. Dankzij ook dat u voor ons beden deed. Help dat ons wat beständig en gedagtenis klaar zijn dat u bedt voor ons. En Jezus noem. Amen.